58 jeugdleden stonden maandagochtend te trappelen aan de aftrap op de voetbaldagen van SV Venray. 5 dagen lang staat alles in het teken van voetbal. En dan gaan ze oefeningen doen. Het gaat van techniek toch partijtjes. En dan gewoon lekker voetballen tegen elkaar. En met z'n allen met name plezier maken. Dat is het belangrijkste. De jeugd had er zin in. Sam en Tim spelen allebei bij SV Venray, maar hebben verschillende voetbalhelden. Jongens onder de 8-3, jongens onder de 10-1. Matthijs Licht en Frank de Jong, Messi en Ronaldo. En het programma de komende dagen is goed gevuld. Ja, we gaan 1 keer voetgolven, mini-WK en penaltybokaal. Ja, mini-partijtjes en zo. Eentje verloren en de rest allemaal gewonnen. Wij hebben 2 verloren en de rest allemaal gewonnen. Dus jullie zijn wel in de race voor kampioen te worden? Ja. Ja. Maar wie zijn jullie nog meer hier? Met vriendjes? Ik zag ook 2 meisjes meedoen. Is dat gezellig? Ja, best wel. Ja, ook best wel, maar maakt het gewoon niet uit. Hierop, goed zo Ties, jongen. Voor Mitchell is het de eerste keer dat hij deze week organiseert. Het valt me een beetje tegen. Ik had het minder zwaar verwacht. Maar goed, het lost zich wel op. Het komt goed. Je zegt, ik had het iets minder zwaar geacht. Waar liggen de moeilijkheden? Nou, toch dingen waar je in het begin niet aan denkt, die je moet regelen. Die je achteraf dan nog denkt, oh chips, dan moet ik nog even achteraan gaan. Dus ja, en dan moet je dat op het laatste moment regelen. Ja, dat is niet fijn. Wat opvalt, de begeleiding, er zijn veel jonge jongens. Klopt, we hebben ook de oudere jongens benaderd, maar die hadden geen tijd of geen zin, durf ik niet te zeggen. Dus dan ga je een jonger segment zoeken. En die zitten vaak met stages, maatschappelijke stages, en dan willen ze wel. Dus. Ook weer de moeilijkheid met zich mee dat ze wat minder overig hebben denk ik op de kinderen. Klopt, ja, dat is vandaag ook een beetje gebleken. Het is niet heel erg, is een leermoment voor die jongens. En ja, dat pakken we morgen vroeg even op, hoe ze dat beter kunnen doen. En dan gaat het wel goed komen, daar heb ik alle vertrouwen in. En een van de onderdelen die vast en zeker nog voorbij zal komen, is het afwerken op doel.